Heel Reuver ligt zondag wel een klassiek dorp gevuld met auto's. Van Ford Mustangs tot Chevrolets en noem het allemaal maar op. Bij de witte stein en Reuver staan alle auto's geparkeerd. Eten en drinken worden natuurlijk ook volop, omdat het toch best wel een warme dag wordt. Maar dat mag het publiek niet achterlaten. Het wordt stampen druk. Die basgitaar aan zijn. Dit is voor 54, ik heb een stuk weer sneller. Oké. Van de IndyCar. Daar staat ze rondjes doen. Met de Formule 1 achter je. Er zit zo'n paar gezet, maar het is Hoe zou ik maar richting dashboard gaan kijken? Niet badge, dashboard. Ik ben nou bezig. Zal ik dat foto maken? Ja, kom op. Wat een gas geven. Ja. Wie zeggen ze daar in het Duits? Gas geven? Geef gas. Geef gas. Geef gas. Dat bedoel ik. Driver aan de vergeten. Ja.
Prachtige auto's, ja. Die wielauto's zijn overwerkt zijn. Ja. De auto is ook fantastisch. Ja. Nee, ze dus niet dat hij achteruit gaat. Met streek geweldig kunnen plakhalen. Hier merkelijk. Sjoerd, dankjewel voor de komst. Schitterende auto. Kom door de Mustang. Dik in, kom maar. Draai maar rechts in. Mustang België. Ik vind dat eigenlijk een chique auto, hè. Ja, hè? Dankjewel voor de komst. Volgend jaar weer, hè. Dat is een normale auto van de jaren 30. 30, 40. Dat is een Jeep stap. Oh ja. Ik moest weer weglopen. Die koel ook zo. Stel uitlands.